Oké, dat weer even een trailer. We gaan nou even lekker duur doen. Mijn bike. Ik zeg maar eerst even mute, want dit gedonder was er net. Oké, dan maar ready. Wist je hoe dit werkt? Ja, wij gaan landen. Wist je hoe is mijn visje? Oh ja, bij het land bij het water. Hier. Oh, ik haal het niet. Land ons maar hier. Hoezo is dit vibration op hier, jongen? Cool. Is die Bulde Pro echt nog net on? Wat ga ik nou even een rare knuppel? Oh, dat is een vishengel. Kom, we gaan even lekker naar de lekker vissen. Extruie. Ja, extruie. Even naar die rivier hier. Ik wil even tactical, denk ik. Hoe kun je ooit wat vangen? Ja, en dan begint het te trillen. Oh ja, ik krijg hier rusty can.
Ja, ik zie dat hierin. Hoe is dat? Kun je komen naar water? Ik geef het erom een visje. Ik vang steeds van die blikken. Oh ja, ik ben wel in een boot. Ja, wacht even, ik wil even... Oh, ik haal vis. Wat is er? Wat dit? Wat dit? Is Kevin echt al online? Kom ik hier naar deze brug, hè? Oh, ik word die fama's. Oh, de bootsoort, daar zit er fijn in. Oh, wat dikke auto. Kijk mij de pot op. Oké, daar gingen we bezoeken. Oh ja, ik zie de visken. Oh ja, kruis die visken of zo, flopper. Kom, ik wil wel een neusboord. Oh ja, kist wel onder wetten, maar dat is doeken of zo. Oh ja, kom, we gaan van de brug hoor. Ja, ik ga het zien wel. Oké, is nog gewoon in wetroe leven. Oh. Wat ken ik ooit met die fishing rod? Ik snap dat speeltje net. Ja, die van mij zit hier te healen. Hij geeft me no shit. Hoe is die map zo kut trouwens?
kwam Kevin wat even komen. Leave in de match. Oké, ik ga in de game chat. Hoi? Hoi. Hoi. Ja, Kevin moet even ready doen. Hoi. Ja, hij dat ready, maar meteen in game chat komen. Kijk nog een party zetten. Oké. Hoi. Nee. Ja, ik heb dikke echo, maar... Ja, dat had hij. Je moet het stof nergens op. Maar zet die ding nou in wist je die ding op private maar zetten? Ja, Of tuurlijk. joint. Wie joined? Joint iedereen. Ja, dat is natuurlijk Louis allemaal in fight, maar nog steeds updaten Ja. bij hem. Ik snap die nieuwe wapens echt niet, ze ziet er echt tyfus roze uit. Ja, ik vind Oh, hem wat try en wel meesken, jongens. Oh, mijn punt die 40 damage. Ik vind de nieuwe map best wel raar of zo. Nou, Ja, we geven het Ja. dat. ja, zeg maar iets. Zeg maar Hier? iets. Dit is Pleasant Park. Een beetje. Wacht even, moet even in mijn Nee, je hebt gelijk salty. Lucht onder is. Wat dit? Nu zo ook maar dronken. Hm? Zijn nu zo werk maar maken. Ja, ja. Van wat? Ik vind aan de ene kant vind ik het wel mooi, maar aan de andere kant vind ik het ook wel naar of zo. Maar er nog gewoon wennen, want ik vind het Oh nee, mijn geluid staan weer uit. Ik land hoenenhok. Ik ben het bij hem landen, maar... Ik land die op dit hoe land ik altijd. Ja, ik wil dieren. Maar Ik hou altijd van die sound effecten ondersteunen. Ik ga een RPG. oh, die precious sound effect. Ja, dat vind ik vol fijn, hè. Ja, ik moest een keer zeker online. Waar zit dat? Van Oh ja. fucking. Oh. Maar ik vind het echt wel raar of zo dat er nooit shit. Oh. Wat ik geluid nog steeds doen, man. Ik kan wel een hengel doen. Iemand bent die mee? Ja, kom. Die jongens zo. Nieuwe bij minus niet red komen zelf maar. Geen Ja. help. Oh, Ja. dat is pech. Ik heb nog een hengel hier. Van wie een hengel wil. Ja, Waarom? dat zie je niet. Ik kan een shotgun wachten, kom er aan. En de chest die ik Het niet. zit nog in tours. Ook oude scar, lekker. Het zit nog aan de boetekant. Oké, kom er aan. Hij gaat voor. Ja, je bent helemaal nu bij, jongen. Je kent het Maar ik zit op beide, Leeuwen. Nee, kut Leeuwen. Nee. Hey, ik kan carryen, wacht. Meestal nog niet, meestal nog niet. Oh ja, maar Kevin helpen. Moest een Dijk helpen, Leeuwen? Jeetje, dit ding is zat goed mee, joh. Ik ken het heel low. Ja, ik probeer te komen. Ja, die win low. Twan Die op. hoor is echt low. Kevin, ik hoe die vent naakt, ik kon mine hem. Nu is echt een klootzak en dan komt volledig mijn keel.
Ja, black, maar jongen, dit shotgun is echt slecht, jongen. Ja, ik ga hem blauw technical en gauw in de scar. Deze shotgun shit pauper traag. Maar mijn punt die krijgt voor de pot zoveel damage. 40 headshot. En op zich gewoon Oh, weer struners. Ja, nee, dat niet eens. Ik verkeerd. Zonder. Hast ik nog wel door reboot dingen, hast die nog? Ja, hier zit hij in. Ja, die staat Daar. Oh ja. En die heggen wel vet maken op zich. Ja, kijk hoor. Of ja, gewoon zo'n fjouwe kant of zo. Ja. Wat ga ik nou weer? Maar ik vond gewoon... Ja, kijk. Maar ik vond gewoon in het begin, ik vond hem wel wat mooier, steeds met de maat. Tenminste, ik vind dat wat raar. Ja. Dat In de oost wist ik echt precies waar alles liep. Ik wist gewoon dat hier gewoon in de hoek leek niet. Oh, de Mastek voer op Westweg. Dat is de plaatsnaam pas gezien. Ja. Ja, ik ben ook die holy head geweest. Hier. Dat Ik in nog het steeds die noorden? shield, hè. Kevin, ik kan wel een mini van die. Nice. Maar dan... Had iemand like rockets? Die RPG's mee, jongen, die green RPG. Nee, ik ga Ja, maar die gouden is ook goed, hè? Ja, maar die van mij die had hem op 94. En ik... Die gast met 4 HP en die kilde rond. Ja, ik zeg ze allebei. Die ene weet ik net, ja die ene. Maar wat is dat met die vishengel? Want als ik visje... Ja, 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 vis ik krijg een ene reet ervan. Dus dit als wapen krijgt, maar... Ja, dat is ja, dat kan. Maar als ik een vis en dan krijg je heel van als die een hart of zo, weet ik veel. Ja, want ik kan visje voor heal vangen of zo. Misschien Ja, al dan had jij... ik een slurp. Wat ik zei, ben je voor het game daar? Die continu. Nee, want daar had ik een slurp niet te denken. Ik moet er wel echt weer even in komen of zo. Ja. Maar ik kan nog Zo een... is, ben je stats nou echt helemaal vlot? Nee. Sylvanus zit in een tankstation een kist. Denk erom, ik is het op. Oh nee, dat niet. Je wil Ik heb wel volle match trouwens. Zo'n match heb ik volgens mij. Oh, dit is geen tankstation, dit is gewoon een taco ding. Zo'n match heb ik volgens mij en zo. Zeg maar, als meer match is hakken. Weet net. Ik heb al 860, dus ik zou een shit. Wat zie je echt zo'n prullenbak? Dat wil ik nu testen. Ja, Oh ja, dat is echt leuk. wat zie je mij? Ja, maar ja, omdat die je kunt ziel te krijgen. Oh, dat kriep ik. Oh ja, dan is er hier springen, maar dat vind ik wel naar, denk ik, hè. En dat is, Oors, dan komt er hier en dan is het gewoon zo. Hier kreeg je een hit. ja, dat zeg ik, ja, ik kijk. Ja, Kevin, ja, ook niet eens dat een is. hit of zo. Nee. Dus wanneer is dit met mijn Nog hakken? hier. Ik heb er nog niet in. Dit Wat, nog weg. niet? Wat er is Zeg er hier niet? dan. Maar misschien Maar dat is hij denk ik ergens wel. iets dat... Nee, dat niet doen. Jongen, er staat ook in de chat, ziet er is nou level 2 en zo. Jongen, ik game een solo game, ik zeg nog, ik ga weg hier. Ik zeg iemand, ik game een solo game en ik zeg gewoon nog iemand die wil. Oh, jij die bent wil erin. de glider, die wil de glider. Onder is. Want je kunt in dat wetter springen, toch? Ja, er is nog iemand, hè? Gas is stering hoor. Wat achter me, die dikke eenbot. Ja, weet ik, die is goed. Dat ben Ja, ik mijn niet minus zien. in? Maar nou, van die oren, van deze hier, die nog. Jongens, ik ben deze. Kijk. Ja, wat is dit vuil? Zie me dat P. Achter die. Gaat er niet iets nog? Jij zijn er niet in. Ja. Gaat er niet finished. Oh, ik dacht zo haast dan, want ik. Wat de hel je weer reboot op een PRM, hè? Ah, ik ga Ik hem niet ken op niks. pauze hebben. Oh, hoe is hij dit ding?
Nieuwe kill hem alsjeblieft. Ik moet Wat is hier. het dan? Arbeid. Size. Hier. Jouwen. Draaien. Draaien. En ik heb die kill Louis. Oh wat noob. Oh wat noob. Oh nee toch niet. Hij is net noob. Ik denk hij is deze al in. Ja. Halfste. Maar Ja, ik hij hier zegt nog de ik in. Oh, maar wat niet in. ik hier in één keer hier gewoon 0 geloerd. Ready. Ik ben ready hè. Ja, kijk. Oh. Maar ik hier in één keer 0 geloerd. Ja, Nee. ik kijk. Ik kijk gewoon helemaal geen. Wat komt Ik Louis niet Jannek bed, nog ik niet- eens? Weet ik, nou die moet updaten. Die update wordt echt freaking lang. Ja. Oké. Ik ben helemaal ready. Ja. De weg naar. Ik ken nog steeds niks van die game. Met al andere gewoon webpleasant of zo. Ja. Heel veel loot lijkt er net. Nee. Ja, ik kijk wel in een golden scar is een ding. Oh, Louis-Jan is nou... Louis-Jan, waarom bist u steeds offline en online? Als ze even reageren in de chat. Ik zie dat het je aan het praten in de chat en je hebt steeds gewoon helemaal niks terug. Wist wel alleen nog ik die veelde. Welke bist u? Dutch Gamer 1? Ja. Ja, ik moest hem naar me halen. Op het anyway. Wat is dit hè? 0 KPK 2, rond meer NL. Die gliders zeggen best wel vet. Ja, een nieuwe... Ja. Oh, dat is het level. Hey jongens, weet je wat dat Leeuw een spijtbaar is? Hey Louis, dus die ekkel hier mijn level 100 in. Ja. Dat was heel verslaafd. Nee, dat is een keertje, hè. Oh ja, ik is een keertje. Dat is steeds met de tiers. Hoeveel tiers had dan? Jouwe. Oh. Jouw, hoeveel? Ja, ik heb dan ook jouwe. Dat is alleen gewoon niet zien, maar ik weet het precies goed. Ja, maar dan is ik ook in dat twee zo'n balkje. Nee, Het dat wordt is echt tante drog hier. Let's go, get some kills. Ik pak wel weer hoe nog hard probeer ik. Ik land dit hoors. Ja, Kijk, snap je op het? die... Nou, land op die. Land wel eentje nog weer meters. Dat is wel echt pittig kut. Ja, ik gewoon guns te draaien. Ja, let's go. Nog maar. Ik ben echt weer... Jeetje. Ik haat deze game. Wel lang die hem. Wij Je zijn zit weer landen opgehoord. hier. Ik kon lief weer. Ik heb hem weer goed. Ik ben zakelijk jongens. Net iets meteen dronken. Ja. Stuur dan! Ik... Let op. Wat dorst hoe Kevin? Dat lijkt helemaal. Ja weet ik lijk tering uit nou. Ik slaat nergens op, ik zweer. Wacht, wie dat Leeuw? Ja. Met een reboot die hem even mij of zo. Ja, wacht zijn. Ik lijk echt tering uit, maar dan komt dat... Ja, maar dan is er niet, maar als iemand nachtjes, maar als iemand naar mij nemen. Ja weet ik, en daarom kunnen we rondgewaaien en ik een hele rondgewaaien. Ja, wacht even. Dan Deze nemen we kennen die is toch hier. heel... Ga niet free. Ja, Ronke, maar eerst Ronke, Ronke. Ja, pak die niet hoor. Nee, ik moet Ronke, zullen Twee. Kom maar op. ik wil eerst je mini nog weer ophellen. Kevin had ik nog zelf een mini, dus... Ja, Ja, hier zit dat nog een is het. chest. Oh, misschien hel ik dit wel naar dinges. Waar is het Jawel. precies? Op het dak, in de zolder. Bij de helft net. Oh, zo close ik wie. Ja, je zit er wel in. Ja, je zit nog in. Kom maar op. Ik ga nog kijken naar de muziek. Ik kan nog echt net spelen gewoon. Ik ga ons dit ene sap bouwen.
Waar is het? Ik ben nog een Dat hit. Ik ga hem. Ah! De kills geloof je. Ik hit hem van over. Ja, daarom. Ik heb hem niet zien. Oh, dit is echt Maar kut die voor de pump is zo livestream. slecht. Die pump is echt slecht, jongen. Ja. Ik had dacht ook alles het meer maar zo meest- hier zo'n fucking pickaxe. Gadverdamme. Ik dacht dat er nog meestal op is hier te shit. Obi. Dus, Obi. inderdaad. Ik zit altijd in de kutauto. Nog één op mij? Oh, ik ben niet een heel stand. Jeetje, dus dat is, ik ga geen building met. En ik leef niet dat ik Nee. Die pump Dit is is zo, ik vind, het beeld is echt heel kut gewoon. Ja, dat ja. Maar al mijn Ja, chefs die druk is- hier ik- zijn naar de tyfus, dus Ja, daarom. Ik zo bad dat de... gewoon Ik denk dat hele pub meesten het net leuk is voor mensen hoe het nou is. Maar die pump, jongen, die is bol net echt. Wat? Die auto is die pump, hè. ja. Dus naar de boeken. Ja, ik ben al ready, Dom is al ready. Oh, maar er staat een story match. Ja, maar daarom, dat is gewoon ready man. Ja. Oh, Stik in je huid Ah. gooien. ja. Ik vind het gewoon heel kut gewoon, omdat ik vind, het beeld is heel hoors. Ja, dat ja. Maar ik ben het ook nog steeds aan, maar ik, ja, nee, net nee dus. Maar voor eerste partjes is ik hier gewoon lekker, jongen. Ja, dat haak ik nog steeds, dus niet 12 potje of zo. Nee, net niet. Zullen we daar eens landen? Ik ben er eens. Nee, hier Ja, hè? cool. Wil je me naar het kimmer ergens? Krusty crabs. Nou, dit was je sluike stream al, hè. Jo. Waarom Alex? Nou, ik kijk eens meer. Ik wil eens een e-spelen. Ik zie ook al hoe ik er wel en ik beter ben aan. Die landen echt nog meer, ik crabs. Hier iemand check hier. Kun je rekenen dat ze ook een ras om zo'n landen? Ronker, ik ook iemand Billy. Cabanas ding. Wat haak ik er nou weer om? Meestal stop mijn livestream, want ik kan even schelden. Ik ging een wapenbeest. Oh ja, eindelijk. Ja, ik was zo'n vishengel, die drop ik even niet, want die ben zo midden. Maar er ben ik van die slurptonnen hier. Ja, ik zei, hé, daar krijg je zoet van. Ik ken hem erin. Die jongen daar niet zeggen slurp komen. Jongen, ik neem niet mij. Iets zo Adrien? zielig voor hem. Kom maar in met, jongeman. Ik ga even in Moerasie dumpen. Heb er nog een? Netjes. Heb er nog een? Hele Maar ik denk dat squad. ik denk dat meesten ik helemaal niet meer het leuke vinden, omdat het gewoon een zak kut waan, vind ik. Ja, daar heb ben ik het drie mee eens. Die echt niet leuk, man. Maar van die slurptonnen ben je van mij, die zijn best wel handig.
Ja. Wacht, wat was die vrachtauto kapot tussen mij zit? Ja, daar krijg je een shield van. Dat is een vrachtauto. Wat was dan weer slurp, Tom? Maar En dan slopen. kapot slaan. Ik heb zo'n kanon, zo'n bandage kanon of zo. Oh, dat ding. Wat kist er mij? Ja, op 10 minuten shit wanneer ze het nodig hebben, dan krijg je steeds met een Maar bandage vaak ik als weg. dat als eerste deed, dus dat had ik weinig zin. Nee, wat? Oh. Zullen we voor de blauwe jaar gaan of voor een... ja, ik ga voor het blauwe jaar. Want je leest heel veel nog van die slurpton. Dus wie healing nodig Hey, had. kom hier in dit ding. Je krijgt er een shield van. Kom hier bij mij. Ja, rustig, ik kom. Hierin dus krijgt shield. Wat, in die puup? Ja, oh, je rent in, hek. Oh, ik kom. Ik vind de hele settings ben ik helemaal verkloot, hè. De hele game settings. Ga erin? Godverdomme, stop met z'n keel. Dat ik helemaal plezier door welke avond ik ben. Hit, low, Ja. let's go. Kom nou in. Oh, let me erbij, hoor. Volk hier al hier. Geef me niet het slurpbad hier. Ja, waar kan een mini stekken? Loop bij me eens een ton. Wat, hak deze maar. Deze had ik al voorgehaakt. Die is vol. Wat, zou ik hier eens in springen? Ja, doe maar. Dat is ook wel lekker. Dat is lekker. Oh, je struint Die hier. krijgt healing van, je krijgt healing van hierin. Zeker. Oh, mijn bonus? I got him. Jeetje, je hebt kill echt vol, hè. Ik wil ook alleen wat Ja. van. Shotgun specialist. 250 shotgun damage in een match. Wat Nou, is dit dus lukken? ik weet dat die is een soort op Ik doe hier, hier maar... een one of zo. Ja, wat? Volgens je dat... Oké. Ik Hey, heb maar hoe misschien een beeld te krijgen. Shit, er is een vishengel. Ik vind wel dat farmen het een beetje afgenomen. Ik ga bij Het is wel mezelf. leuk idee, maar... Wat? Die bandage ding is voor mij. Maar ze hebben niet deze cirkels die vissen. Ik heb ammo krieven. Wat floppen? Oh, maar denk Wat ik is dat nou weer? Ja, ik krijg steeds van die floppen. Wat is vrij? Survival medal. Wacht, ik Oh drop ja, je niet mee. slurpvisje. Kan ik niet meenemen? Ik ben Battle Pass level 3. Ik zou niet zien. Maar reageer naar guys. Om te doen. Hey, Bastian. Kom. Oh, ik heb raketten shit, hè. Daar kijk eens, ja. Oké, ik ga je mee op. Jee, Oh, ik is gewoon met die boot op Londen varen. ja, kom dan maar. Is de AK uit de game? Ik denk het. Weet je net nog wat leuk? Ik even stap in. Hey, net zijn we te moelen. Doei. Oh, je hebt naait. Hey. Wat is deze berg bij op? Hallo alleen. Je moet Dat beschermen. kinderen. Jongen. Wat is een keer ding?
Kun je met musketten of ik weet van achter musketten? Oh, wat Nee, nee, nee. 1 minuut. Liewe wordt besket en ik keer schoten. Nee. Dat wie ik scan eerst op hem, ja? Nee. Had hij in de scar dan? Nee. Maar je bij jij gaat nog meer scoten. Ja, weet ik niet, in de vierde ergens. Ik ga niet doorschudden, dan had ik deze klaar. Van de, hoe heet het? Oh, Leeuw, dan is hier dan, joh. Ik heb dit allemaal dus traag, meisje. Dit is echt verdwenen. Zijt het dit dik allemachtig straat. Ja. Raar. Is het raar, jongen. Want we gaan heel langzaam en we Oh, even een keer weg eruit gaan, want ik ben echt een het zag. hey, Liewe, ik ga weer naar het water. Ja, we stappen hier uit. Ja, nee, Leeuw, ik wil even naar het water. Ja, stap niet. hieruit. Oh, zie je die cirkel? Nice. Oh, dit vind ik wel heel zielig van de natuur. Oprecht, het is wel goed dat ze vol nice erin hadden op zich. Ja. Maar ik vind het wel echt apart of zo. Het viel net. Krijg je dat ik hout van al die dingen? Nee. Wat is Nee. het oké? Nou, we hebben een eigen beeld en weg. Maar Een pum? Nee, ik dacht ik geef een tactical. Jongens, ik ga mijn Op zich, dingen helemaal ik vind leeg. dit net- Ik vind net mooier als vorige seasons. nou, ja, zo is een eigen gevoel. Ja, dat doen we, maar ja, ik vind het mooier of zo dan de vorige season. Oh, maar het horen in het trouwens. Ja, ik wil Wat het. waar zit zat de kanen? Echt gewoon. Maar dus die ik iets maar dat hij in de gouden punt waar Ja. Misschien krijgt het alleen nog uit, hoe heet dat ding? ja, loot drops. Ja. Ik kreeg een boot, maar je weet dat. In Wembley, maar ik weet dat van de neus bij maakt. Ik ben ook al net bij het event, dus dat ga ik ook al net zo. Zie je deze Chernobyl? Weet je wel, dit is net een Ik heb een stream. wat is het verder? Alle drugs op de grond, alle drugs op de grond. Bij nog een green bolt. Ja. Ja, die wil hij hebben, hè? Die wil hij hebben. Nee, Beestje. Jongen, ah. detectivo. Nee, dit Oké. verdien ik niet. Oh, thanks bro. Ja, ik denk mijn vang weer in, hè? Oké, we hebben net heel veel. Het action is echt, we doen meer trager of zo. Dat is heel We raar. beter gewoon een Maar foto van alles instellingen, meisje. Ja, dat misschien moeten we dat beter hoe is het aan je? Of valt ze de bed over? Zullen we de Mount Everest beklimmen, jongens? Dat is wel even Ja, leuk misschien. Oh, ik dacht dat ik hier een boot hier in de rivier. Dat is niet. Oh, ik waarom had krijg je gewoon... altijd van... Ja, waarom ik krijg had je gewoon altijd alweer van een die dingen? zilveren medal. Ja, ik kijk, waarom krijg je altijd van die dingen? Helpt dat die bij de Battle Pass of zo? Oh, je leest nog minis, waar kan minis steken? Ja, ik had 2 big pots. Dus. En Leeuwen, wat is dat? Ja, Ik heb zullen we het kamp hierin? Ja, ik weet niet wat voor kamp het is, maar... Ging het woord Oh, van hun vlag? natievlag! Oh, wacht, nee, dat is net zo. Ik dacht Maar oprecht dat- dat die vlag daar dat niet. ja, dat dacht ik even. Dan wat een racistische game. Wat de poort met wol even niet op en... Leo, Zeg misschien dan- kun je ook wel wat in je mini stacken. Nee, je lijkt een medkit. Ja, die kan ik stacken. Ja, ik had als een Nee, maar- bandage gun, dus... Oh, nooit Eh. voor. Ja, Hey, en net zoals dat is het oppakpunt, moet je even heen doen. Zullen die Leo, bandage je gun stel je niet droppen? trainen?
Wat jongens, helpt dit? TVMD of zo? Nee. Ik had altijd nog een medkit voor Het iemand, duurt ik dus best wel heb lang. het Ik ben er niet. klaar mee. Heel twas Ja, los maar- voor dat ding. Nog een keer lijkt nog een big pot. Hey, krijg nog maar één bandage, hè? Ja, weet ik, maar dan krijg ik gewoon vaak verloren. Maar echt geen. Ik zie iemand. Die ronde die is achter die berg. Oh, oké. Oh ja, daar. Het vuur Shit, is hij komt groot, mij. jongens. Hij denkt dat hij stoer is. Hij denkt dat hij stoer is. Oh, ik Kut. Oh, daarachter struit ik nog in. Ja, niet te Oh, die bal die reload wel helemaal lekker, maar... Waar zitten die homo's? Ja, onder het vuur. Hij denkt dat hij stoer is hoor. Hij denkt Hier dat had hij een stoer rocket is. launcher. Ja, dat zeg ik. Ik heb dan maar net de techniek in, jongens. Oh, maar Oh. ik geen persoon trouwens. Ik ben helemaal slim. Nee, ze gaan echt al je de rivier in, hè? Ja, dat is eigenlijk niet slim. Ja, dat heb ik echt een vreemd Op die. Hij probeert het toe te van. Kijk, probeer die via een oren roepen. Oh ja, ze zit tegen op vandaag een oorkant. Die voor het plaatje van 24 hit. Ja, daar ga ik heel low. Vind je het geen guy? Ja, ik ga pushen. Ja, kijk. Ze zijn echt heel goed. Dus waarom rennen we er wel uit? Oh. Eentje heb ik nog. Ga er een check nog? Ja, 104 hit die guy met de rocket Ga er nog launcher. een hit. Ja, ja, die hier 104 hit denk ik. Ja, die hier 104 hit. Dat is het finish. Zal ik die rocket launcher gewoon voor de guy een keertje meenemen? Oh, lid maar 0 ammo, ik neem die met mee. Nee, pak ik een burst. Er is nog iemand Ik alive. heb 3 medkits. Ja, mij kijk hier. Oh, kut, ik moet even stilzitten. Ik hier iets 104 hit, dat is echt nice. Geef hem maar lekker een medkit. Ik krijg Oh, een ja. kijking. Kijking Ik met hier iets snipe. 104 hit, dus. Ik maak de Iemand game kill, sniped. maar ik kan het wel in winnen. Dat vind ik wel. Het is 6 kills. Oh, wat is er weer in Ik battle? ga hier. We hebben die oren. Hier Hier zit zit die op de boven. berg. En Misschien ook op daar ook. Oh, wat ik hier nou echt naar onder en ik sussen. Je bent goed, jij. Oh, die zit hier in het hokje. achter het hokje. Ja, ja, achter het hokje daar, ja. Rainbow, jong, wat was er voor game naam, hè? Hé, is dat wel iemand zeggen? Ja. Je moet er echt zeker. maar in komen, hè? Voor kills zou je Ja, ik ga in. Ik 4. Er blijft een blauwe punt hier. En nog een meisken. Wij draaien dus Die op 6. tryhards, die tryhards zitten op de kant. Oh, nou. Ja. Oh, Nee, zo, deze- zo, deze is zo. lekker. Dit wapen is echt chill. Ik wou even hoe de rivier heen, hè. Als ik net het rasson weer hit. Kijk, is zin om te... Ik pak die blauwe bol trouwens. Nu, hè. Oh, wat ik zussen? Ik ben besketten. Ja, kijk. Kom ik hier gewoon die bregen op voor Kevin zit ik al in je. Wat chill. Oké, actieve. Ja, ik ga gewoon om hier naar boven. Ja, hier is slow. Ja, bij mij zit ik in je. Ik heb er hier nog. Ik heb er nog iemand.
Voor de 12 nog. Ja, eentje is echt low. Oh, dat niet meer mee. Ga eentje hier? En hier hoor je denk dat ik iets 104 hit. 104 hit. Die guy. Die nou zit te shippen? Ja, het ben een PR, ja. Wat een shieldje precies, ha. Ja, ik had 3 postjes, maar ze gaan mij net terug, maar ik hun wel. Het zit hem dan wel en rond Caterpie. Ja, ik zit op zijn holle aim, jongen, maar... Oh, die guy daar, die wil low, ja. Er is iets Oh, nog. dat is hem! Waarbij die iets nog dronken. Het laatste. Oké, ja, kom pushen. Let's go. Hey daar. Kom, kennen erachter. Ja, ik kan hit. Hij is low, jongen, hij is low, hij is heel low. Lekker! Dit was shit. Slecht. Oh, voor de Ik- win Umbrella in de eerste game, in de tweede game of zo. Ja, ik maak hier zo fucking low, joh. Hoeveel kills zie je? Hey? Ik zie hem. Ik zong het. Ik hiertje, maar Je bent maak in de hier lobby? zo fucking low, joh. Ik maak hier Ja, zo fucking sorry. low. Oké, ik ga even de stream even om shit. Jongens, de stream die is even on. Beste.